Dwarpsbelang Ries is verrommen dat de gemeente hier net meer meewerkje wil onder de opvang van 400 asielzoekers in Ries. Ik was toch een beetje verrast, moet ik zeggen. Want ik had toch niet verwacht dat ze zo ver direct onze kant op zouden komen. Maar het lag ook vooral aan de raad. De raad was, ik zou maar zeggen, toen op 26 november met die commissievergadering kon je merken dat ze nog niet 100% aangehaakt waren. En die informatieachterstand is nu verdwenen. En ze hebben de zaak goed opgepakt. Ze zitten er echt bovenop. En daardoor komt het, denk ik. Hoe zij zijn omgegaan met de inwoners hier, ja, dat is beneden peil. Je bent al heel lang in Spierwest om je doel te helpen. Heb je nou echt zo'n gevoel van het had net voor niks West? Ja, dat gevoel heb ik wel. Het is niet voor niks geweest. Eindelijk gaat de gemeente een stuk onze kant uit. Zit bijna op het scenario wat wij steeds voor ogen gehad hebben. En eindelijk worden we gehoord en niet alleen iets aan ons verteld, maar ook gehoord. En als het zo doorgaat, gaan we samen goed de zaak aanpakken om het in te vullen. De gemeente staat natuurlijk behoorlijk onder druk. Zowel vanuit de COA als natuurlijk vanuit de landelijke politiek, waarbij een groot aantal vluchtelingen op korte termijn geplaatst moeten worden. Dus ik begrijp die druk heel goed. Alleen ze hadden dit veel beter moeten voorbereiden.